Hé hey, jongens, kom eens kijken dan. Kom maar. Hey. Dit is een van onze nieuwe dieren. Dit is Vigo met de V van Vigo heel mooi op zijn borst. Nou, het zijn vrij grote dieren. Mensen die het woord reuzenotter horen, die snappen natuurlijk al dat het geen hele kleine diertjes zijn. Maar ze kunnen wel van staart tot kop bijna 1,80 hoog worden. Vrij lang lijf, hele lange staart, hele dikke staart. Kunnen ze heel goed mee zwemmen. Ja, en ze zijn vooral heel erg vocaal. Ze kunnen meer dan 9 verschillende geluiden uitbrengen. Dus dat is eigenlijk heel kenmerkend voor de dieren. En ze zijn geheel bruin. En het verschilt een beetje per dier hoeveel wit ze onderaan het kinnetje hebben. Dus onder de kin hebben ze ook nog een klein beetje wit vaak. Ja. Vandaag zien we eigenlijk, nu we ze bij elkaar hebben, dat ze in één grote kluwe bij elkaar liggen, zoals reuzenotters eigenlijk vaak doen. Want het zijn groepsdieren, ze leven vaak in een grote familie. En ja, zijn ze eigenlijk heel blij met mekaars contact. Het is natuurlijk altijd even aftasten. Je ziet af en toe nog wel eens een beetje dat ze van elkaar schrikken en kijken van nou, zijn we nog vriendjes? En eigenlijk ja, zijn ze dat vanaf moment 1 wel gebleken. Dus dat is heel mooi om te zien.